technologie, computers, over dieren, over het heelal, de aarde, de planeten. Maar je kan nog rijmpjes hebben over verschillende andere dingen. Het belang van een rijmpje is dat het belang van een rijmpje is, je vocabulaire wordt uitgebreid. Wat is vocabulaire? Wie kan me dat vertellen? Het woordje vocabulaire, dat is je woordenschat, het aantal woorden die je kent, of niet? Heb ik gelijk of niet? Dus, de meer rijmpjes je kent, de meer woordjes je kent. Dan kan je bij mama en papa in de bus gaan, want je wordt slimmer. Telkens een nieuw rijmpje, een nieuw woordje. Dat is heel leuk. Je vocabulaire, je woordenschat wordt uitgebreid. Nou, een rijmpje, die is ritmisch. En de meeste rijmpjes, ik zeg rijmpje, maar het is ook een versje, hè? Het is een kort gedichtje, of een kort gedicht. Ze rijmen aan het eind, en omdat ze ritmisch zijn, kan je ze makkelijk onthouden. Het belang van de rijmpje is dat je kan je eigen rijmpje maken. Dat is heel leuk. Bijvoorbeeld, hoe doe je dat? Je denkt enkele woordjes. Bijvoorbeeld het woordje boot. Rijmt op. Boot rijmt op. Goed zo. En op. En op. Ja, zo. Dus, een ander woordje. Het woordje hoed rijmt op. Hoed. Goed zo. En op. Voet. En dan ga je één rijmpje maken. Bijvoorbeeld. Ben je boos? Pluk een roos. Zet hem op je voet. Dan ben je morgen weg. Goed. Nogmaals. Ben je boos? Pluk een roos. Zet hem op je. Dan ben je morgen weg. En dan heb je je eigen rijmpje gemaakt. Maar die is bekend, hè? Nog een andere. Weten jullie wat en zeker? Deze. Naar bed, bij Duimelot. Is nog wat eten zijn? Leek de vorm. Waar moet ik dat halen zijn? Lange lui. Uit grootmoeders kastje zijn. Ringeling. Dat zal ik gaan verkopen, zei het kleine. Dit kennen jullie dit of niet? Ja? Maar jullie zeggen niks, kom op. Naar bed zijn. Is nog wat eten zijn. Wat moet ik dat halen zijn? Uit grootmoeders kastje zijn. Ringeling. Dat zal ik gaan verkopen, zei het kleine ding. Dat is een ander rijmpje. Dus dan ga je je eigen rijmpjes of versjes maken. Telkens enkele woordjes bedenken. Die rijmen, dat wil zeggen dezelfde klank aan het eind. En je maakt je eigen rijmpje. En dat hebben we gedaan. En straks word je een dichter, dan ga je gedichtjes schrijven. Ja? Want de meeste dichters zijn zo begonnen. Door hun eigen rijmpjes te maken. Oké. En nu eentje die ze op school leren. Bijvoorbeeld deze. Dat scholen is ja, moet je net zeggen. Appel takanape bij school. Appel notawaka minda bom. Appel takusta eka minda. Tutut splash. Appelmoes. Wat is met ons appeltje gebeurd? Splash en wat? Ja. Dus, nogmaals. Appel takanape bij school. Appel notawaka minda bom. Appel takusta eka minda. Tutut splash. Appelmoes. En zo krijg je appelmoes. Dat is een rijmpje over goed opletten bij het oversteken. Dus dat is heel goed. In dit boek heb ik een rijmpje geschreven ook over het oversteken. Dat heet in het papiament Passage Zebra. En zo gaat het. Luister. Ora di kusakaya meste pagatino bo. Meste wak traffico di tour direction.
busca e passagem strepi maneira, caminha por cruzar, sem problema. Dat is een rijmpje die best wel leerzaam is. Dus er zijn rijmpjes die leuk zijn, maar er zijn ook rijmpjes die leerzaam zijn. Daarom zijn rijmpjes belangrijk. Ja? Oké. Nu wil ik graag van jullie enkele rijmpjes horen. Wie kent een versje? Wie wil zo graag een kort versje? Hier heb je de microfoon. Niet iedereen tegelijk. Wie heeft een versje? Even kijken. Jij? Een versje. Een versje, kom op. Wie? Jij? Kom. Bang. Napapiamento no holandês. En het Spaans. Maakt niet uit. Jij. Ja, maar het is toch best wel leuk. Jullie vinden rijmpjes toch leuk, hè? Oké, als jullie niet willen, geef niet. Hier heb ik een heleboel. Ik ga eentje uit dit boek, die best wel ritmisch is. Nu ken ik één. Oké, laat horen. Ik stond laatst voor een poppenkraam, daar zag ik zoveel poppen staan. Ik zei, wat doen die poppen hier? Die poppen drinken poppenbier. Die poppen drinken poppenwijn. Wat zullen die poppen vrolijk zijn? Applaus! Wat leuk, hè? Ja? Jullie hebben ook eentje. Goed, ja, nu komt het allemaal. Ja. Wat is een paard? Geboren in maart. Nee. Ja, begin opnieuw. Wat is een paard? Geboren in maart. Hij had geen taart, maar wel een baard. En op zijn verjaardag kreeg hij een taart en een kaart. Goed zo, applaus! Oké, nu 2 korte rijmpjes uit dit boek. In het papiamento, want jullie weten, het papiamento is best wel ritmisch. Dus vandaar mijn tamboe. En het is een rijmpje over een kinikini. Wie weet wat een kinikini is? Een vogel, ja. En weet je, onze kinikini, die wil vandaag gaan stappen. Maar die wil niet naar Punda, niet naar Rotterdam. Nee, die wil naar de baai. En wat trek je aan als je naar de baai gaat? Oude kleren, kort broekje met een hemdje. Oké, wat nog meer? Als je een jongetje kinikini bent, dan draag je je zwembroek. En als je een meisje kinikini bent, juist, je zwempak of een bikini. En kijk onze kinikini hier, want onze kinikini is een kinikini fashionista, dus kijk ze daar. Ja, en haar bikini. En zo gaat het rijmpje. Luister. Ja. Bikini dan kurang di shanti. Mungkin ini, ja, bikini tak kan de bikini dan kurang di shanti. Heel simpel. Dat is een rijmpje. Heel simpel, heel kort. En het is ritmisch en het is leuk. Dus daarom wil ik jullie aanmoedigen om je eigen rijmpjes te schrijven. En te noten, ja? Oké. En nu een rijmpje in de vorm van een raadseltje. In vormen die een charada. Ik ga het rijmen en jullie moeten raden wat het is. Oké? Ik doe het 2 keer, dus niet snel, hè? Dus eerst goed nadenken en daarna raden. Dat gaat niet. Mi por llama, ring ring. Mi por canta, la la la. Mi por pone mi fibra. A bailar cha cha cha. A bailar cha cha cha. Ding ta. Nogmaals, goed luisteren. Denk eraan, het is een raadseltje. Mi por llama, ring ring. Por canta,
telefoon. Nou, weten jullie, jullie hebben daarnet een mooi rijmpje in de vorm van een liedje gezongen. En dat heb ik ook gedaan. Want, omdat de meeste rijmpjes best ritmisch zijn, kun je makkelijk een liedje van maken. Ja toch? Want ze zijn melodieus en zo leuk. En dan wil je graag zingen. En ik heb een rijmpje over... We gaan rappen. Het heet Mi-rap. Mijn rap. En het wat je mee doet, best ritmisch. Ik ga het eerst voorzeggen. En daarna gaan jullie allemaal, en ook alle mama's en alle papa's opletten. Jullie gaan ook mee zingen. We gaan allemaal zingen. Ja? Ik ga eerst die rijmpjes voordragen. En daarna gaan we zingen aan de hand van een geluidsband. Ja? En we gaan allemaal swingen. Afgesproken? Ja? Ja. Oké, daar gaat het. Ja. Oké. 1, 2, 3. Oké. 1, 2, 3. Oké. Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, de mi man mita klap, tra mi proprio rap. Dat is het. En dat wordt ons refreintje zo direct bij je zingen. Nogmaals, ik doe het langzaam, zodat iedereen mee kan doen. Ook alle moeders en alle vaders, oké? Daar gaan we. Kumi boca mita canta, zeg na. Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap, tra mi proprio rap. Oké, we hebben geoefend. Nu alle samen, daar gaat ie. Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap. Sneller! Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap. Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap. Precies oké. Oké, en nu met muziek. Open dit even. Ja, goed zo. Ja, als je niet kan, dan mag je zingen. We gaan rappen, iedereen. Daar gaat het. Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap. Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap. Turma mita lata, nasi kurpito koi kamar, tapaya mi se peyi se kata, tabatare sayuna, tamu hami te takla, tak keri chete wori mita klapa en soy. Woo! Come on, a stop slow, klapa en soy. Denk eraan, we Frankje, we gaan rappen, iedereen. Daar gaat ie. Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap. Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap. Quizás en la lectura, saca tu reporita, escucha mi rota, mi zapato, mani, manita, la pone atención, escucha bombo, se tiene tu pregunta, ando y la otra mucha. Yo, woo, y la otra mucha. Hey. Ok, nogmaals, kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap. Kumi boca mita canta, kumi dede mita snap, den mi man mita klap, tra mi proprio rap. Cambia país, come todo que hay, ya me puedo caminar de una manera que se siente en su práctico de esta manera de estar. Ya va mi tayo da mami, wala ko story bali, anda fuera mi takla, una meta kumita, dalo sacan pa curva con el cuarto kumite, dalo vaya su mi camino, mi tesu manite. Woo! Okay, no más, tesu manite. Yo, que mañana tu yo sé. Zo swingen, ik heb je niet gezien,
laatste. Dan wil ik je zien dansen. En de rest ook, oké? Ja, zo is het. Oké? Dit is een rijmpje over een computer. Luister nou wat er met mijn computer is gebeurd. Oké. Mijn computer heeft mij in de steek gelaten. Mijn computer, die moet ik. Esta quiere soportar. Esta pera cada vez que quiera. Mi computer, die moet ik. Esta quiere soportar. Esta pera cada vez que quiera. Soporte esta pega cada vez que era TRTR. Computer que esta quiere soporte esta pega cada vez que era En we gaan het onthouden en rijmen. Oké? Tot de volgende keer. Dag! Oké, Kathleen, hartstikke fijn. Dankjewel voor het uitleggen van al je versjes en liedjes. Hebben jullie een beetje genoten? Ja? Heb je er wat van opgestoken? Oké.